27 jaar geleden reed ik op een bakfiets met een bakbrommer en gingen we alle voorstellingen af. En zo langzamerhand ben ik in de horeca ingerold en nu ben ik zelf horeca-ondernemer. Maar ik heb een tijdje in de stoep gewerkt en ja, daar was natuurlijk het Oerolfestival heel erg nadrukkelijk aanwezig. Maar toen ging alles nog met de typemachine. Zat Joop Mulder al zijn verslagen en al zijn aanvragen voor subsidie op de typemachine uit te werken. Met de papegaai op een schouder. Die ook straks het hele lint eruit vrat en de letters vol scheet. Maar langzamerhand is het Oerolfestival gegroeid. En ik zelf natuurlijk ook. Niet in de zin dat ik groter geworden ben, maar dat het... ja, inderdaad, dat ik een bedrijf nu heb hier op het strand. En toen ik net begon, dat we grote voorstellingen zoals Peer Gynt hier om de deur hebben gehad, en et cetera, et cetera. En dat betekende voor mij, wat ik eerst deed, is genieten van het Oerolfestival. Is nu voor mij geworden dat ik heel hard moet werken 10 dagen lang. Maar wel op een hele prettige manier. En dat is ja, de sfeer van Oerol. En inderdaad ook het leuke bekomstigheid is dat het ook nog wat oplevert voor de ondernemer. Zo'n 10 dagen lang. Even kijken, ik moet er nog meer van vertellen. Het is ook zo heel leuk dat het alles wat er om de tent heen gebeurt, allemaal verschillende voorstellingen die we hier beleven. Zoals nu weer die silhouetten van het Slam theater en die vorig jaar die Schelpen. En ja, dat is gewoon, ja, het is gewoon het gebruik maken van de natuur hier op het oosten van het eiland. Nu ook weer met de walking van Robert Wilson. Het totale plaatje van Oerol wat zoveel verschillende facetten heeft. En dat is, ja, trekt ook zoveel verschillende mensen. Dat is gewoon hartstikke leuk en super gezellig. En s'avonds hier in de strandtent dat iedereen na misschien een hele zware stukken en et cetera toch nog eventjes heerlijk los kan gaan. En even dansen met naald en kraak en DJ E-Star en zo. Dat is echt hartstikke leuk. En zondagavond, dat wil ik nog even vertellen. Het zondagavond, de laatste avond van Oerol, is het slotspektakel is dan op West, maar het echte slotspektakel, dat is hier. En dan gaan we tot diep in de nacht, dansen we het Oerol weg, zeg maar. En dat is de maandag erop. Dan is in één keer het strand leeg en dan gaan we met personeel en iedereen gaan we op riet. Dan gaan we naar de Bosplaat. En dan laten we alles nog even op ons inwerken en dan drinken we daar nog even een lekker glas bier op. En dat is wat Oerol voor mij betekent.